Mais t'es pas chérie, Hoe bent u? Miss Barbie. Miss Barbie, en u hebt me zwaar. Wil u met Ruby trouwen? Ja. Ja. Oh. En ze... En waarom wilt u eigenlijk trouwen? Wilt u niet zeggen, maar waarom eigenlijk? Je zit een beetje... Sexier. Sexier! Wow. Ja, meneer Pistoor is niet lang van die woorden in zijn mond. Dus jij gaat Romeo nog proberen te overhalen. Ja. Oké, dat is goed. Dan wel. Die komt hier aan de zeker. Miss Barbie lachte toen ze in het valse gras. Toen ze kroegen schreef aan de vampen was. Een maken koud op zijn borstkas. En de zware spreker aan de was. Al dat romans vindt een mooie vrouw, want daar stond ze blind in zijn roosmaal. Sexyman, sexyman, oh die sexyman, hij kreeg de kind van die stem van zijn lucht. Sexyman, sexyman, oh die sexyman, hij doet zich zo hip en een wonder. Sexy street, sexy street, oh die sexy street. Tot aan de street, naar elke dag weer niet. Sexy look, sexy look, oh die sexy look. En ik krijg die kind van die stil van zijn leven. Wat een leuke muziek in dit project. Nu gaan we de vraag stellen aan Romeo. Romeo, wilt jij met Miss Barbie trouwen? Maar ik weet het, dus ik ga maar vragen. Ja, als ik ook niet hoor, want ik kan niet met zijn hoofd doen. Ja, ik wil van zo'n vraag en niet meer kan me horen wat je moet zeggen. Ik wil vragen, ga jij nu met Miss Barbie trouwen? Ja, draai je zo! Draai je zo! Kijk ze maar zo'n vlug, kijk ze maar zo'n vlug. Kijk ze maar zo'n vlug. Zoals de Tour de France, we weten niet op dat hij alles geholpen had, bleek achteraf ook nog goed te zijn. Dus, meneer de baas, zullen we een testje laten doen? Ja.
We gaan testen. We gaan onze wetsuitsprong laten passen. Nieuwe kopje. Zodanig dat we zeker zijn dat hij past in het potje. Maar alleen ik ga het doen. De rest kunnen we allemaal een beetje op. Geniet allemaal een beetje handen voeten over, dus je kruid zien. Het is alleen goed dat je niet kijkt. Ja, die meneer met zijn baard. Die durft er weg. Dat is met zijn handen. Iemand anders? Niet te denken, ja.
Was nog een
Fabiola zit in een kunstbouwbeland. En Jeremy Spence was onze review. En Bruno Hornemans speelde ook een Romeo. Thank you.